Hoe plaats je een dimmer? Dit heb je nodig. Zodra je met elektra aan de slag gaat, is het belangrijk om altijd veilig te werken. Schakel daarom de stroomtoevoer uit in de meterkast. Verwijder de drukknop en het dekplaatje van de schakelaar door eronder te wippen met een platte schroevendraaier. Schroef de lichtschakelaar los van de inbouwdoos. Haal de bedrading los uit de contactdoos. De zwarte draad is de schakeldraad. Deze voert de stroom door naar bijvoorbeeld de lamp. De bruine draad is de fasedraad. Hier staat continu spanning op en is de aanvoer van stroom naar de schakelaar. Pak de nieuwe dimmer erbij. Steek de draden in de dimmer. Schroef de dimmer vast op de inbouwdoos. Duw de draaiknop vast. Schakel de spanning weer terug. Gelukt!